Hasselt was 2 dagen het toneel voor het World Creativity Forum. Duizenden creatieve geesten, zakenmensen, wetenschappers en studenten waren er te gast om te brainstormen over vernieuwing en toekomstmogelijkheden. Vlaams minister van Innovatie Ingrid Liete maakte ook bekend dat ze volgend jaar €500.000 uittrekt om wetenschappers, bedrijven en creatievelingen samen nieuwe diensten of producten te laten bedenken. Ook de Limburgse bedrijven konden zich hier op een creatieve manier tonen aan de wereld. En ook de provincie Limburg was er prominent aanwezig en stelde er een boek voor met 20 Limburgse creatievelingen. Het Limburgse IT-bedrijf Bubobox heeft als start-up een IWT-subsidie van circa €50.000 verworven voor verdere ontwikkeling van zijn real-time videosoftware. Bubobox zal hiermee zijn positie in de sterk groeiende markt van video op het internet verder versterken en uitbouwen. Dat werd bekend in de marge van het World Creativity Forum. Nog op het forum werd door VOCA de All-Star Innovation Award uitgereikt aan Melot uit Zonhoven. Bij Melot ligt de nadruk op de aanmaak van hoogwaardige onderdelen door middel van een volledig digitaal proces. Via lasertechnologie groeien als het ware producten vanuit metaalpoeders. Melot levert zowel producten voor de petrochemie, lucht- en ruimtevaart, kernindustrie als voor de medische wereld. En deze week werd ook bekend dat de plant stevia voortaan erkend wordt als zoetstof. De Limburgse professor Jan Geuns heeft voor die erkenning gezorgd. Uit het plantje stevia kunnen zoetstoffen gehaald worden die suikers kunnen vervangen. Jan Geuns werkte 20 jaar rond stevia op de Katholieke Universiteit van Leuven. Deze week werd hij beloond. Zijn product mag eindelijk op de Europese markt komen. En in het station van Hasselt tot slot kwam woensdag de jobtrein aan. De trein doorkruiste heel Vlaanderen en bracht bedrijven in contact met studenten-ingenieurs. Burgerlijke bio- en industriële ingenieurs zijn nog steeds gewild op de arbeidsmarkt. Zo'n 22 bedrijven keken al eens wat voor vlees ze in de kuip hebben. Dit was Limburg at Work. Volgende week hebben we een reportage over de zorgeconomie in Genk. Wilt u onze uitzending ook ontvangen in uw mailbox? Surf dan naar de TVL-website.